B12 toestottende jongens in categorie B12. Troisième place et médaille de bronze pour Gymnastique Club de Mohamed Gauthier Michiels. Deuxième place et médaille d'argent. Tweede plaats en zilveren medaille uiteten voor de komende Ieperse turnkring Nout Groene-Seune. En eerste plaats en gouden medaille van dezelfde club in Ieper, Louis Thomas. Een dikke proficiat, een grand merci à vous. Medaille uitreiking Ruud